165, hier is Wietske van Stal Muren. Vader Brandus. Moederserie, onder sterrenning van Lendert, Bokveen, SJ Hoogveen en Wieringerwaard. Wietske is 11 jaar, komt uit Stal 1. Zit van Stalmuren en gereden door Allard van Loever. Ze hebben samen geen enkele ervaring in de tuinsport. We kunnen wel zeggen dat Wietske inmiddels aankomelingen heeft. Ja, dat kan wel, hè? Ja! De centrale keuring in 2009 in de rubriek best aan renpaard tegen Van zelfs eerste. En Wietske zelf M2 startte in 2008 als eerste in de rubriek best aan de tuinpaard. Op de voorkant Oud Karspol met Nico Kanus als rijder. Hallo. Wietske van Stalmuren, de eerste aankomeling van... Ga je stoppen, dan ga ik iemand dingen. Kom! Hey! Goed allemaal! Hij moet daar, hè? Daar is de jury. Dat is mooi.